zijn, zo is mijn recht. Och, ik vind Ben van de Bibliotheek. En het is zo ontzettend zwaar boek. Het grote boek dat pas weet. Stel je dit voor. Dan hoef je helemaal niks meer aan je moeder te vragen. Nee. Ook niet aan die juffrouw, ook niet aan die grootste vriend. Je kon het gewoon opzoeken in dit boek. Ogen gaan heen en weer, daar is het letters ongeveer. En heb ik het allemaal wel gezien, lees je alles nog een keer. Jij vertelt het verhaal en het boek laat de plaatjes zien. Dat is toch niet zo moeilijk? Grote oren? Nou, die heeft Max ook. En muizen hebben een dunne staart? Nou, die heeft Max ook. Dus dacht kleine Max dat hij een muis was. En ging die op zoek naar de muizenfamilie. Zo'n hele grote Max in het muizenhol. En zo'n hele grote muis in zo'n heel klein muizenhol. Want je kan je wel voorstellen, overal stonken naar kleine Max. Shampoo doe je op je kop. Spuit er maar flink wat op. Handen uit de mouwen. Het worden grote klauwen. Draai maar in je haar, zo, de bovenkant is klaar. Hey! De dansende poes aan dansen, op dit aasje krijg je kans. Je ziet een zwit gewoon, je dans je hele lichaam schoon. Kleine Max, luister zij, ik heb eens rondgesurfd op het internet. En ik heb gevonden dat er ook muizen zijn die op jou lijken, kleine Max, zei ik. De meeste muizen wonen heel erg ver weg, maar er zijn er ook een paar hier in de dierentuin. Kleiner zijn de apen, ze wonen op een rots. De grote is de baas, hij kijkt ook trots. Zie eens wat een arme en een knuister. Hij krollt op zijn borst met zijn vuisten. Zeg, zijn er hier ook apen die op een vuist met een vuist op een borst kunnen slaan? Kom, laat je maar eens even lekker gaan. Ja! Zeg, wie van jullie stampt er met de olifanten mee? Wie van jullie kan er net zo brullen als een leeuw? Laat maar eens horen! Luisteren. Weet je wat ik gevonden heb in jouw boek? Ik heb gelezen dat ik eigenlijk een olifant ben. En toen zei kleine Max, nou dat geeft helemaal niks om Mimi. Ook al ben je geen muis net zoals ik, toch ben en blijf ik jouw beste vriend. Wij willen plaatjes in een boek. Zo is mijn net. Er moet iets te zien zijn. Zo is maar net. Olifant met een hele lange snuit. En wie blies het verhaaltje? Uit.